godsnaam. I just wanna see where your love can take me. When I'm with you, no, the world won't break me. Hi, lieve tatties, welkom bij een nieuwe video. Het is vandaag 15 juni en het is de dag van de internist. Degene, ja, eigenlijk een behandelend arts die het behandelplan als het goed is gaat bepalen en vertellen. En ik ben zenuwachtig. Waarschijnlijk weet ik heel veel al en toch ben ik best wel heel erg zenuwachtig. Ik heb gisteren de MRI gehad waar ik nog niet de uitslag van heb. En je bent toch stiekem in je... Een beetje bang dat daar ineens iets uitkomt wat je niet had verwacht of zo. Dus we zijn weer gaan lopen naar het ziekenhuis, zodat we de spanning er een beetje af kunnen lopen. Daar zijn we weer. Nou, we komen net van het ziekenhuis. We hebben twee afspraken, uiteindelijk drie afspraken gehad. Eerst bij de gynaecoloog. Die wilde ons toch nog eventjes gewoon zien en wat we nu hebben besloten nadat het even een paar dagen is ingezonken, zeg maar. En zij vond onze beslissing en overweging heel erg reëel en nuchter. En daar kon ze eigenlijk alleen maar achter staan, zei ze. Dus dat was oké. Ja, daarna kwam de afspraak bij de internist in opleiding en daarna even een oncologe internist erbij. Poeh, ik vond deze heftig vandaag. Ik weet niet, het was veel, veel meer van nu gaat echt gebeuren en dit gaan ook de bijwerkingen zijn en ook op lange termijn. En begon ze ineens over van, ja, wil je percentages weten? Toen dacht ik, percentages? Ik wil gewoon 100% begon ze ook nog even over Jesse Silver. Nou ja, dan breek je toch weer. Ja, was... Geen weer bijna. Godsap. Wat maakt dit nou zo heftig? Ja, je weet al veel dingen, maar ja, ik was ook een beetje in de war dat ze nou ook ineens toch over die lymfe begon. En toen dacht ik van ja, het klonk ineens toch veel erger of zo dan hoe de chirurg dat had uitgelegd. In ieder geval, er zitten ook lymfe in je borst en die zijn wel... Daar zit ook kanker in. Maar het is niet zo dat het... Ze noemen het nog geen uitzaaiing, omdat het in de borst zit. Dus het is allemaal regionaal. En... hoe heet het? Het zit niet diep in de oksel. Dus... dat is dan op zich wel weer positief. Maar zij zei wel dat ze eigenlijk dus... toch wel verwacht dat ook al, ze willen eigenlijk met de chemo, zoals we al dachten, de tumoren zo klein mogelijk maken, omdat ze nu nog het effect dan kunnen zien wat ermee gebeurt. Even mijn andere arm. De effect wat er met de tumoren gebeurt, want als ze het al hebben weggehaald, dan weten ze niet meer wat de chemo doet. En ze gaan sowieso chemo geven. Omdat eventueel slapende cellen ook korte metten mee te maken. Hè? En je wilt toch ook wel dat die kijken of die chemo effect heeft. En
ze doen het dan voor de operatie om het de chirurg ook makkelijker te maken. En, maar ze hadden het toch ook wel over nog steeds bestralen daarna. Omdat het eventueel ook in de huidwand kan zitten of zo. Maar dat horen we eigenlijk pas, ja, misschien halverwege of na de chemo. Want dan weten we pas wat is er overgebleven en wat is er nodig. De geneticus heeft niet zo heel veel haast tijdens ze, want dat is niet voor de behandeling heel erg belangrijk. Maar wel voor daarna, want als het inderdaad toch genetisch is, dan is het dat ze eigenlijk toch zeggen van andere borst ook preventief eruit en ook de eierstokken eruit. Wat natuurlijk betekent dat je gelijk echt in de overgang gaat. Maar zoals ik het nu hoor, ga ik sowieso al gelijk in de overgang. Want ze willen mijn eierstokken gaan platleggen tijdens de chemo door middel van een spuitje. Waardoor ik dus eigenlijk gelijk in de overgang ga. En nog een tikkeltje erger, eigenlijk, zeiden ze. Maar ze zegt net zoals met de echte overgang, kan je daar heel veel last van hebben. En anderen die hebben er helemaal geen last van. Dan zal ik vast wel weer niet tussen zitten. En ja, ze blijven wel de hele tijd in contact. Ze zullen telkens ook gaan vragen van hoe is het met je zenuwen in de vingers. Want ze zeggen, kijk, je kan ook last krijgen van diarree en dat soort dingen. Vermoeidheid, dat gaat allemaal weg. Maar zodra je zenuwen aangetast worden, dat is blijvend. Dat herstelt zich niet. Dus dat is ook wel een heftig ding. En dan zou het dus moeten kunnen zijn dat ze zeggen van, nou, we passen de chemo aan. Of we moeten even een stapje terug doen. Of je hebt even een extra week rusttijd nodig. Zoals ze nu zeiden, gaan we dus wel eerst beginnen met de sterke therapie. Maar dat is dan om de 2 weken. Dus die is wel heftiger. Maar om de 2 weken. En eigenlijk verwacht ze al, na de eerste chemo komen mensen nog met haar. Maar na de tweede, derde komen ze vaak al kaal. Omdat de ijskap toch blijkbaar bijna geen zin heeft. Omdat die te sterk is. Met dit type chemo is het gewoon te toxic, zeg maar. En gaat dat vrijwel geen winst geven. Misschien een paar plukken haar. Maar ja, wat heb ik daar dan aan? Dat ziet er helemaal niet uit. Een paar plukken haar nog over. Toch? Dan kan ik beter gewoon echt kaal. En ja, mijn wimpers en mijn wenkbrauwen, dat is nog even de vraag. In hoeverre die gaan uitvallen. Maar eigenlijk werd het dus wel al bevestigd. Waarin we eerst nog een beetje hoop hadden van, nou, misschien kan ik mijn haar behouden. Dat is eigenlijk al, ja. En ook die hormoonpillen en zo. En ja, dat kan ook effect hebben op je relatie. Ik hoop gewoon dat ik niet te veel verander. Dat je me nog leuk blijft vinden. Nou ja, zoals gezegd, deze was een stuk heftig. Op een of andere manier. De uitslag van de MRI, althans de MRI was wel binnen, maar nog niet het verslag. Dus dat kon ze nog niet zeggen. Dus ze komt donderdag even langs. Wanneer we bij de oncoloverpleegkundige zijn. Kurkuma is een no-go. Bietolie ook niet. Nee. Voor de rest gewoon voorzichtig zijn. Vitamine C extra ook niet doen. Beter.
En ze heeft dan naar mijn hart geluisterd, naar mijn longen. Dat klonk in ieder geval allemaal goed. En we zijn maar gelijk bloed gaan prikken. Dat moest in ieder geval voor de chemo gebeuren. Dus ja. Dus dat hebben we maar gelijk gedaan. Wat wel grappig was, is dat er... Ik hoorde ineens een man voor me van Ginkgo. Ik denk, hoor ik dat nou goed? En inderdaad, op een gegeven moment werd ik dus omgeroepen. En die man die staat op. Nee, ik moet toch echt een vrouw hebben? Nou, van Ginkgo komt echt niet zo heel vaak voor, naar mijn idee. Maar nou, er zaten er nu twee bij bloedafname. Toevallig. Dus gelijk aangenaam. We zijn nu naar huis. Het beste is gewoon op gewicht blijven, niet te veel afvallen, zeker niet met een dieet bezig zijn. Ja, probeer gewoon gezond te eten, maar ga niet ineens ook het suikerloze. Ja, dat is nooit echt bewezen, blijkbaar. Ze zegt, eet vooral wat je lekker vindt. Hè, eiwitten belangrijk. Ze zegt, maar er zit ook een slagroom. Dus eet, ga jezelf niks onthouden en... ja, probeer wel elke dag te bewegen en zo. En ja, vermoeidheid zit erbij. Haaruitval. Tinteling in de vinger. En in sommige gevallen kan ook... in uitzonderlijke gevallen kunnen er ook hartkwalen op. Hè, hartproblemen of zoiets. Ja, met de hartspier. Ja, dat je dan hartkloppingen krijgt en zo. Nou, we zijn... thuis. Dus we gaan het verhaal nog een keer even vertellen. Het is ook een vorm van therapie natuurlijk. Het verhaal gewoon even 100 keer vertellen tegen iedereen, zodat je het zelf ook verwerkt. Ja.